met een van de creatiefste artiesten die ik ken. Wat kun je al een tipje van de sluier oplichten voor het volgende project? We zijn met de actie bezig. Gaan we nou een ingewikkeld liedje maken of niet? En toen hebben we besloten, we gaan een gemakkelijk liedje doen, maar toch wel met een, zal ik maar zeggen, een boodschap. Dus mensen, zal ik maar zeggen, hobbelen lekker mee. Hè? Al zo vanaf de geboorte al een beetje zo van links naar rechts. Van links. En in één keer gaat het leven van achter naar voren. Nou, ja, dat had ik toen mijn schoonmoeder bij ons introk. Ja, ik had het allemaal heel gezellig. En op een gegeven moment zegt mijn vrouw, ja, mijn moeder komt hiermee wonen. Ja, die komt niet meer in een bejaardenhuis, hè, want hij heeft nog geen verzorging nodig. Nee. Nou, dus ik dacht, daar gaat het volgende liedje over. Ik denk, nou, hoe verpak ik dat nou? Mensen vragen wel eens, hoe verzin je het? Verzin het eigenlijk niet, want het is er gewoon. Dan word ik wakker en dan denk ik, ja, maar Beatrix die had wel een hele mooie en Maxima hele mooie blauwe dingen. Dat wil ik ook. Dus dan ga ik net zo lang op zoek tot ik dezelfde koningsblauwe kleur heb in glitters. En dan laat ik daar een pak van maken. Want daar word ik dan wakker van. En als ik, dit was precies de aanleiding, was eigenlijk mijn schoonmoeder die bij ons in huis komt wonen. Dat ik dacht, jongens, ik had toch af en toe ook wel smerig tegenvallen in het leven. Dus ik denk, nou ja, van links naar rechts, van achter naar voren. Het is een mooi liedje om mee te zingen. En mensen kunnen erop meedansen. Nou, je zag het net hier op het podium van Radio NL. Helemaal top. Het hele publiek ging van links naar rechts en van achter naar voren. Ja. Maar het volgende, want dat heb je ook alweer in je hoofd, toch? Je bent altijd aan het plannen. Ja, nou nee. Nee. Dat ik nou echt ga zeggen dat ik nou iets al weet wat ik nu ga doen. Nee. Want sommige dingen, kijk, met Rinus, dat had ik ook niet bedacht. Nee. En daar had ik zelfs niet van durven dromen dat ik een nummer zou maken met Rinus en met Deborah, dat ik daar een clip mee zou maken. Niet toen ik hun eerste clipje zag van op Marloes onder de douche en op de waterscooter. En in één keer dan sta je in Assen bij de verkeerstuin in zo'n ruimte ernaast met al die huisjes. Zelf een clip op te nemen. Eet veel bananen.